Alle weer tegen welkom bij de vierde aflevering van het programma Doch het voor die dorp van Omroep Friesland. Deze week vanuit Holwert. Het thema van deze dag is Boer en Beta. Wij verwelkomen je als eerste gast van deze dag. Dat is de heer Kees van der Bos, echt lid van de vereniging Ecolana in Holwert, en de heer Frans Antonides. Welkom heer. Ken je over uitleggen, Jan, over Ecolana? Ja, dat ken ik. Ecolana is een geerwerkersverband van 4 boeren hier vlak onder Holwert. 2 bouwboeren, een melkveehouder en een skippenhouder. En wij hebben vanaf 2001 hebben we ons ziekje geweest wat een vorm van landbouw wijzen kan, groengebonden landbouw hier in het noorden van Friesland, dat wij eigenlijk voor 2015 realiseren willen. En we zijn eigenlijk begonnen om een groot gemengd bedrijf te vormen. Vroeger hierst een gemengd bedrijf op 1 plaats. Dat hebben we nu over 4 plaatsen. En dan moesten we denken in het gemengde bedrijf dat wij machines uitwisselen. Wij hebben bijvoorbeeld op alle bedrijven maar 1 kunstmestrooier en eigenlijk maar 1 shitmachine. Wij wisselen mineralen uit. Dat betekent dat wij gebruiken stront van Frans. En Frans die krijgt van ons groen graan. Dat ken ik mais wijzen. Oké, maar ik even onderbreken, dan moet ik even over die stroom, ook even een hekje bij Frans. Dan ga ik het even over de mestvergister. Ja, kijk, kunnen we daar wat uitleg van krijgen? Ja, de mestvergister, je ziet op hier, je hebt 2 silo's staan. Daar komt stront in en co-producten. En in die silo's zijn bacteriën heel hard aan werk om gas te vormen. Die produceren ongeveer 600 kub gas in uren en daar maken wij weer stroom van. Met 2 grote WKK's. En dan produceren we... WKK? Ja, warmtekrachtkoppeling. Dat is een motor met die naam eronder. Ja. En dan produceren voor Holwert en daarna kunnen we stroom produceren. Oké. Kees, even Ecolana en dan in het licht van ontwikkeling hier in Omkreten. Wij hield het de hele week over toerisme. Zo sterk wat meer over vertellen kunnen? Nou, wij vinden in Ecolana dat wij ons gebied, ons bedrijf openstellen moeten voor de maatschappij. Dus zeg maar voor de mensen in het dorp, maar ook voor toeristen. Wij hebben verleden jaar 9 juni hebben wij onze eigen wandelroute openen. Dat nemen we om het Holwert. Het is een route die sluit ten eerste aan op een bestaande route hier in het centrum van Holwert, in de oude kern van Holwert. Dan uit Holwertwijk komt men heel gauw in het veld van Ecolana. Men gaat dwars door het veld, waarin dat men links en rechts het gewaar zien kan van de bouwboer, maar op een gegeven moment ook cultuurhistorische elementen die binnen in het veld. En uiteindelijk komt men op de dik, op een oude zeedik, op een slieperdik, waarvan men het Loonhoes zien kan, maar ook de zeehoes zien kan. En dan via de dik komt men weer in Holwert. Oké, dankjewel. En nog even over de mestvergister. Dat je er alleen in Omkreten, of sla je de vleugels even uit met die mestvergister? Nou, ik weet, ze zijn dwaan met een biogasleiding van Alhandamhuizen naar Ljouwta. De mestvergister van de eerste hoeren die produceren elektriciteit, maar ze gaan nog meer over op het produceren van green gas. Oké. Ja. Wij moeten jou even onderbreken, want uw tijd is om. Heren, tegen bedanken voor je aanwezigheid hier. En even een applaus van het publiek hier toch. Dankjewel heren. Wij zijn weer op dag 4 al, Michael Roest, Waard van Tanaat. Super dat er Joet weer bij bent. Wat mag het voor lekkers kleren voor de crew, Joet? Nou, ik maak je een typisch lentestampotje. Een stampotje van raapsteeltjes. Wat zijn raapstelen? Raapsteeltjes is het loof van het meikanolletje, dus mei, voorjaar. Oh ja. Hey, is dit echt een gerecht wat ik inderdaad vaak serveert in de Waard? Ja, ik werk vooral met seizoensgebonden producten, dus ja, dit nou ik. Ik bak er een lekker stukje zeebaars bij en 12 verschillende spekjes en een mosterdstip. Hey, het ziet er inderdaad wel heel lekker uit. Ik weet dat het voor de crew bestemd is, maar ik wil nog aanstaan wel eens een keer een hapje proeven. En wat had je verder nog? Krijg je er een lekker windje bij of wat is de bedoeling? Ik heb altijd elke dag een lekker glas wien mee. En voor de liefhebbers. Super.
Hey, en kun je nog verder vertellen wat de meesten bij je doen kennen? Nou ja, we ben ik hier voor lunch. Een bakje koffie, een stukje gebak op terras. Ken al je. Nou, dan hopen we nog eerst maar eens dat het mooie waar wordt. Nou, ik hoop dat je me straks lekker van genieten. Dan krijg je inderdaad ook weer een hapje. Volgens mij gaan we nou dagelijks naar het filmpje van het dag. En het filmpje van het dag gaat over een bekakte dame uit Amerika. Nou, wat die nou te ziek in had, ik heb geen flauw idee. De familie Gardenier die een hele grote familie uit Holwert en omkregen en is in 1953 emigreren naar de States. Daar hebben ze nou een groot projectbureau. Tijdelijk is een van de lidsband, Grace, waarom op Frieske groen. Grace Gardner, welkom in Holwert. Wat is de reden dat jullie hier bent? Indeed. My pa and Beppe were emigrated in the year 50 of the 20th eeuw. Our family had its very good dien in the United States. En uit dankbaarheid willen wij nou weer wat waarom doen. En dat is? Dit is de huis waar Beppe en Pake herwennen. My dad en mam asked me om dit huis te keepjen en totally op te knappen. En dat is nog net everything. Wij keepje alle shithuizen die leeg en voor sale staan op en restaureer die al. En als grote klap aan de vaartpaal gaan wij deze huizen als verkeepjen, als verhuren aan Rika Amerikaan die hier een paar times in een jaar holiday hebben. En op welke termijn kan het realiseren worden? Wij binnen in peteer met de gemeente en wij verwachten in no time het werk terug bedrouwen uit Holwert en uit de area al het werk doen te laten. Ah, dat is geweldig. Dat is geweldig. Potverdorie, waar je dit nou erin kent. Achlem zou wollen als Bill Clinton maar een extra royaal uit de hoeken komt. Vergeet dat maar. Die komt net jerderdel als eerst $250.000 op zijn rekken bijschreun is. Wij zieken je nou een paar willekeurige mensen in het publiek op om eens te vragen naar het bijzondere beroep wat zij uitoefenen. Nou moet ik hier eigenlijk even zitten. Want Joost zou vriendelijk wezen om even op te stappen. Fijn, dankjewel. Dan ga je bij de tafel te zitten. Gerben Raap en Klaske Elzinga. Gerben, om met jou te beginnen. Doe hast een bijzonder beroep. Zoek daar even wat van vertellen. Ik ben productontwikkelaar bij Philips en dat ook al 10 jaar. Ik ben hoofdconstructeur van onder andere de scheerapparaten, de wake-up light en het laatste 2 jaar bij keukenapparatuur. Oké, en dat is alleen in de gemeente Dongerendeel of best in Nou, heel Nederland? Dat is best verderop daarmee bezig? Ik ben vanmorgen ben ik veromkomen uit China wij. Daar doen we onze productie van die keukenapparatuur. En dus ja, ik ben nog een beetje jetlag, maar ja. En wat hoort hij in Holwert? Want dan bloos je wen. Ja, wat me in Holwert houdt is dat ik heb een fantastisch mooi huis. En nou, we hebben alles in de buurt. Hè. We hebben winkels en nou, we hebben heel leuke vrienden in Holwert waar we een product mee omgaan. Dus ja, dat houdt me in Holwert, ja. Voor de eerst bedanken. Klaske Elzinga, Ja. du bent hier in Holwert en omkregen begrafenisbouwer. Ja. Zoest echt een bijzonder beroep, zoest daar ik wat meer van vertellen kunnen. Nou ja, wat mag je daarvan vertellen? Ik ben soms net al gezien in de dorp natuurlijk, als een meisje. Hè? Nee. Maar het is een heel bijzonder beroep. Het is ja, een heel dankbaar beroep is het eigenlijk. Ja. Vereist dat ik een opleiding? Nou, ik heb wel een opleiding voor fruitvaarverzaster. Ik ga in Rotterdam stage aan, dus ik ben ook al 20 jaar in het vak. Dus ik ga nu in het werk zien in de warpen, dus ik ga een hele protte. Oh, dat is een hele Ja. protte, ja. Ja. En had ik een lietse anekdote, kun je Ja. dat ik vertellen? Ja, ik weet niet of ik dat wil vertellen, maar ik zal het al even doen. Ik ga les een wiefke horen die zei van, Klaske, zoest er even bij me komen wel, want mijn man die is oesterziek. Ja. Wordt net zo lang meer. Nou, ik zei, kom familie blijven. Dus ik ga hem bij zitten en ik zei, nou, check ik even bij uw man. Kom ik bij dat man, en toen zei er mevrouw Elzinga, maar wat doe je hier? Oh, Nou, hij leeft nog. Oké. Ja.
Fijn, dankjewel. Gerben en Klaske. Tiegetank. Meesken, wij hebben hele bijzondere meesken dus dwars te binnen, maar wel een heel bijzonder beroep. Het is Edwin Douwme en Martine Dietz. Ze al vaker van de televisie west. Zij hebben namelijk maar een hoen naar Japan west om de reddingswerkzaamheden te verrichten. Nou, daar ben deze hoen echt hartstikke goed in. Martine, hoe bist u er daar gekomen om dit beroep te beginnen? Nou, het is altijd mijn droom geweest om dit te doen. Dus al jarenlang droom ik ervan om met mijn honden in het buitenland iets te kunnen betekenen. Maar jullie zijn naar Japan geweest, ik ga even over het Nederlands, dat is voor jullie makkelijker. Waren jullie niet bang voor de straling toen jullie in Japan waren? Nee, we waren er niet bang voor. We hadden medicijnen mee om ons daartegen te beschermen. En we waren er een grote afstand vandaan om daar lekker ons werk te kunnen doen. Okay. Heeft Martine jou nou helemaal meegenomen in die droom van haar? Want jij bent er dus schijnbaar dus ook mee besmet geraakt. Ja, dat is niet aan te ontkomen natuurlijk. Dus ik zit inderdaad helemaal in het kielzog van Martine. En dat is ook niks verkeerds mee. Want we zitten, wat dat betreft zijn we beide zo bevlogen met dit werk. Nou, we waren echt wel heel erg onder de indruk van wat jullie hebben gedaan met de honden. Maar hoeveel lichamen hebben... Ja, het klinkt heel raar. Maar hoeveel lichamen hebben jullie ongeveer kunnen traceren met de honden? Nadat we terugkwamen uit Japan, hebben we vanuit Japan te horen gekregen dat er uiteindelijk om en nabij de 80 mensen zijn geborgen. Zo, dat heeft wel best wel heel veel indruk op jullie gemaakt, lijkt mij. Ja, het is heel indrukwekkend geweest. En moeten jullie heel veel trainen met de honden voor deze werkzaamheden? Nou, we zijn toch wel wekelijks een 3-4-tal dagen bezig. Hè. We hebben ons gewoon werk, maar naast het werk is er eigenlijk maar één ding. En dat is trainen met de honden. Dus eigenlijk zo'n beetje dagelijks. En doen jullie dat hier in de buurt, die trainingen? Nee, we maken veel gebruik van puinlocaties, slopers die gebouwen naar beneden halen. En dat is eigenlijk in het hele land. We zijn nu toevallig de komende weken heel veel in Leeuwarden bezig. Oké. Hey, en als hier nou iets begraven zou liggen bijvoorbeeld, zouden de honden dat kunnen vinden? Als er iemand begraven ligt, wel ja. Nou, mogen de honden eens los? Kunnen we eens kijken of ze iets kunnen vinden? Jawel, dat kan wel. Nou. Oh. Waar ben je? Waar ben je? Ik ben Bonifatius. Ja. De apostel van de Duitsers. Dat kun je alle jij wel zeggen. Maar had je ook legitimatie? Ja, I had a little kistje. But strangely genoeg, ik ben hem kwijt. Nou, dat is echt wel wat. Ja. Yeah, that's my kistje, man. That's my kistje. Wow. So, yeah. That is my kistje. That is my peperrassen. Ja, je bent een Bonifatius. Ik ben Bonifatius. Nou. Dus, ja. Het is wel weer. Het is weer. Bonifatius is bij Holwert en Walkom. En net in Dokkum. Dokkum? Dokkum? Ja. Is dat een of andere bitter kruid of zo? Nou, Goitske zei het al van de week. De geschiedenisboeken, die kunnen op de hard papier smeten worden. En de geschiedenis kan beschreven worden. Bonifatius is bij Holwert en Walkom. We zijn bij de kunstenaars van vandaag. Yvonne Breugemans en Jacob Schot, welkom. Wat voor schilderij heeft u gemaakt, mevrouw Breugemans? Ik heb een zogenaamd fijnschilderij gemaakt, waar een vrouw op staat met een bos tulpen in een mooi landschap. Zit er ook een droom van u hierin verwezenlijkt? Nee, niet speciaal. Niet speciaal. Wat voor materiaal heeft u hier nou voor gebruikt? Olieverf, altijd. En soms tegenwoordig met wat acryl. Het ziet er heel mooi uit. Het komt vast heel mooi uit beeld. En voor u, meneer, wat voor schilderij heeft u hier gemaakt? Een stillevenachtige compositie. Ik heb heel veel stillevens geschilderd sinds ik hier woon. Met heel veel bloemen en vruchten. En hier maak ik composities waar die elementen nog steeds in voorkomen. Maar ook foto's die wat vertellen over de wereld van nu, onze wereld. Maar allemaal verpakt in schoonheid, zo mooi mogelijk geschilderd. Want schoonheid vind ik
door de eeuwen heen, zeker voor de schilderkunst, heel belangrijk. Dat vind ik een hele mooie boodschap hoe u dat inderdaad in de schilderijen kunt verwerken. Wij gaan nou oer naar de kronen. En in de kronen hebben wij boer Hessel Jensma. Nou, dat vind ik wel met zo'n komisch gezicht. Normaal met die Jensma hebben we altijd de stront van de Hindesdrie, maar nu lees je er zelf in. Het is dan wel een heel komisch gezicht hier. Welkom in de kronen bij mij. Jou bent sinds kwart van de plaats ben je in het dorp komen te ween. Hoe bevalt het tussen al die meisken? Nou, dat moet eerst wel een beetje wennen. We moeten dus een beetje aanpassen hier. Wij winnen de vrijheid daar bij de zeediekel heel wind. En als we de tuin doen moesten, dan joegen we de skierpatroon, maar dat kun je in het warm net best. Is net zo nou zijn we hier in de tuin grazen? Nou, van mij zou het wel kennen, maar ik denk dat de borrelen dat net mooi vinden. Nou heb ik begrepen dat jouw zoon of jouw dochter en de schoonzoon die hadden plaats oornaam. Ken je ook een verschil aan hoe dat borkje wie vroeger en nu? Ja, er zit wel een heel verschil in. Man. Joerde, daar ben je zuiver haast meer boekhouder als boer. Vroeger dan had ik de boekhouding die de koek dat achter op een sigarendoos had. Maar Joerde, daar maar al heel een computer had. Maar vind je dat er echt voor jou een reden om te zeggen, nou is het van mijn pad wel kleren, nou let de jeugd het maar roer nemen? Ja, maar ik ben net zo'n computerman. Nee. Ben je nou wel een beetje betrokken bij de plaats? Jawel, een beetje. Ik ga nou een paar skiën. Ik ga nou al skiën, net volgen. En je praat nog steeds zo gezellig in de skipas, doe ik altijd bij hoe? Ja, zeker. Ja. Dat vond ik altijd zo gezellig. En ik zit even tevreden. Ben er ook nog dingen in hoofd die jou wel eens verhoren zijn woen? Nou, echt verhoren, dat weet ik eigenlijk net. Wist wel, dat is meer aan de jongen, wist wel. Dat wil ik als ouder net zeggen, dat er verhoren maat. Maar dat ben een heel goede ding hier in Holwert. Dat moet je ik waarderen. We hebben hier een heel grote ruimte en we hebben een heel grote frisse lucht. Dat ben op verschillende plekken in de wereld heb je dat net. Dat hebben wij wel. Wat dat betreft ben je al heel bevoorrecht hier. Ja, want je bent een Grunninger die hier in Friesland woont. Dat ken nog wel? Jazeker. Je vielen jullie echt goed thuis? Ja, dat moet ik niet doen. Hartstikke mooi. Goed, nou dan hoop ik dat je nog heel lang geniet van jouw oude dag hier. Ik geniet elk moment van een keer dat ik jou zie. Kom je blijven altijd lieke vrolijk, zo ken ik jou. En ik zal eens dat de kok nog wat lekker smaak had. Misschien mag je er ook wel wat van proeven. Ik zal even bij de chef-kok zien. Kost mij? Nou. Hast je al honger? Oh ja, ik moet het elke keer weer zeggen. Oeh, het ziet er lekker uit. Maar het is ook echt weer. Nou, dan ben je nog helemaal aan het kleermaatje. Wat doe je nou hierheen? Dit is het mosterdsausje, mosterdstip. Mosterdsausje. En het is dus zeebaar, zou je het ook correct? Ja, stampotje van raapsteel met 12 verschillende spekjes, wat stooft en wat bakt. Gebakken zeebaars, stampotje van raapstelen en schuim van mosterd. En voor hoeveel personen in? Het is hier ook een skaaltje bij van mij. Wat zijn hoeveel er binnen? Nou, was er nog wat extra van mij, klein maatje, straks? Natuurlijk. Nou, hartstikke mooi. Wij sluiten muzikaal al en ik oer naar die. Uw stiet is weer op. Het zit er weer op van Joert. We hopen je morgen weer een moertje. We eindigen deze aflevering met muziek van de band Blue Skies, de Holwerter Tour. Dette keer tikker in de vierde Frieske bouwhoekie. Dette check op Jemme Rouge in de stieve westenwind. Det bij langs de wiede kiemen, jongs het jocht van het eilandslag. Leidt het land van bouw en grijden in de kleren winternacht. Over de toer, skoogust weer de fjelde noer. Trouwe wachten van de klei, nee wist uit mijn tegen mij. Zwalkje kiel de wordt koer, het loopt tijd die over de toer.
je zwaaien sissen, als rins echt tien lippen aan. Dat de broesje klokken klinken, mijn haar stemmen jip en vol. Leidt het waken van mijn herten, dat ik hier eens resten wil. Over te toe, skogest weer de gilde noer. Trouwe wachten van de klei, nee, best uit mijn teerse waai. Zwart je hier de brood en koer, het lukt niet die over te toe. Oh,